Hoe zijn ze gebleven, mijn koelen en kuultjes? Ze gaat nu vertrokken, terug in de grond. Goed, welkom nogmaals allemaal. We hebben een klein draaiboekje. Het draaiboekje zal zijn dat ik Ben ergens heb gevraagd of ik wil gaan zingen over de koel. Dan heb ik Koos gevraagd of we dadelijk daarna, nee, eerst Ad gevraagd of hij het van het oud geleden gaat vertellen en een stukje koelgeschiedenis. Had hij daar zijn eigen best gedaan, ik heb niks gehoord. Dan ook een Koos even het woord over het verhaal Fortuna 54. Natuurlijk eerst Maurits 54. Ja, hier allemaal welkom. En, laat ik maar eens verrassen wat mensen gaan vertellen en wat we gaan doen vanmiddag. Het zal ongeveer een half uur tot een uur duren. Ja, de Koel en Maurits en Koelen en Kuultjes die horen bijeen. We hebben gezegd, we doen maar een heel klein stukje van het liedje. Dus als je het kent, dan zing het maar gewoon wit. En ja, Pim zal het zeker kennen. Hè. In Hegelse zenig, de Laura nog liggen. De Koel die het wormdaal met schaam had gevuld. Dan even door Lou, haar schwester die Julia, die hoorde het dorpje in Koeldam gehuld. Bij het plaatsje gelen, als ze destijds de Maurits, de prins van de Koele, zo schoon ouderwets, als plaatsje dat gong, wie een wereldstad groeien. En de Koel die verdween in de oerwoud van Flens. Zeg maar met, ik han ze gekant, al die koelen en kuultjes. Ik han daar gewerkt en gespeeld nog als jong. Hoe zijn ze gebleven, mijn koelen en kuultjes? Vergoed nu vertrokken, terug in de grond. Dames en heren, ik vind het fijn dat we hier bijeen zijn op de meest historische plek van Geleen. De kerk, die toren die is van 1504, gelijk het oudste monument wat we hebben. Het lag binnen een omgracht gebied, maar dat kan ik u wel eens raden verklaren als ik een rondleiding meemaak. Maar met die kerk gaat het eigenlijk niet om het gebouw zelf. Het gaat om de gedachte die erachter zit, de kerk. Wat voor rol dat het speelde in het leven van de Lu van Geleen. Er worden alle bekendmakingen gedaan. De deur van die kerk wordt daar gaat vastgehamerd. En dan kost je nu zien of er nu een kuster moest komen of wat dan ook. Het sociale leven dat speelde zich hier af op het pleintje. In de tijd van de Maurits en de mijnwerkers kwamen de Lu hier bijen voor Barbara om veilig op en af te komen. Heel belangrijk en dat wordt ook weer teruggebracht in het beeld wat daar staat van de 1930. Dat is geplaatst. Dat hele brandbeeld maakt het atelier Rama, dat is wat een dijkantdag van de kerk. Daaraan, dat speelt een grote rol in de processies. Enfin, het is een zeer belangrijk gebied hier. En, als ze nu zeggen van de kerk moet behouden blijven, dat is ook zo. Maar het gaat niet alleen om die toren wat er staat van toen, wat er omsteekt, maar de rol die het heeft gespeeld in het leven van de Lu die hier hebben gewoond. En de kerk die sting hier al 12 eeuwen geleden, de tijd van Karel de Grote. De Karolingische tijd, tussen 800 en 850, sting hij hier al. En dan komen de Lu iedere dag naar de kerk en de Lu van Kronkel en van Luttero, die komen ook hier naar de kerk tot 1862. Dus niet alleen het gebouw is belangrijk, maar de gedachte erachter. Dat is heel belangrijk en ik heb het idee dat dat vaak vergeten wordt. Dat is gewoon het, ja, voor alle Lu die hier hebben gewoond, dat het zo'n belangrijke rol gespeeld dat we die kerk niet los kunnen laten en dat moeten we behouden vergelijken. En ja, nou, en hoe weinig dat gaat, een hele goede band heeft met de kerk. In die zin heeft zich voorgenomen iedere dag bij de kerk langs te gaan. Ik weet niet of hij naar binnen gaat, dat zal wel wat minder zijn, denk ik. Maar dan heeft hij bewust op die plaats zetten. Zijn eigen winkel is er begonnen en dat is heel erg behangen met het verenigingsleven. En hij had ook een speciale band met onze lieve Heer, want hij had ook dit weer besteld. En waarom heeft hij dat weer besteld?
ik zal u dat uitleggen. Normaal gesproken, als je een meter onder de grond zit, zie je die kelders, die hebben een vaste temperatuur van 8 graden. En iedere 100 meter, dat is een oergeest, wordt het 3 graden warmer. En gelijk dat de Maurits heeft zijn diepste mijngang, om het zo maar zeggen, op ruim 800 meter. Dus stel maar goed, 800 meter keer 3, dat is 24, plus die 8 graden wat het sowieso is, dat is 32 graden. Nu vult je in wat voor temperatuur die mijnwerkers moesten botteren. Dat is, dat hebben ze heel goed bekeken en bedankt u dat ze geregeld kunnen regelen. De Maurits, wie gezegd, dat was heel belangrijk voor Geleen. Daardoor is Geleen opgegroeid. En heel veel dingen, ga ik maar eens terug, die refereren dan aan de Maurits. Er is een orkest geweest, dat heet de Maurits. Er is een sigarenmagazine geweest, dat heet de Maurits. Er is een café geweest, dat heet de Maurits. Er is de Mauritsweg gehad. En er waren een sportvereniging Maurits. En ik denk dat je zelf nog tientallen dingen kunt invullen die met de Maurits hebben te maken. De Mauritslaan, ja, noem maar op. Alles dat komt terug op de Maurits. En je zal het eigenlijk zien, als dat eigenlijk onthuld wordt, dat heeft alles te maken met het jaar 1950. Wat hier onthuld wordt. Ga dan morgen nog niet zeggen wat hier heen komen dingen. Ja. Nou, daar komt dadelijk wel een verklaring. Het heeft alles met de voetbalclub en het jaar 1950 te maken. Dus de verklaring komt nog. 1950 waren we een topjaar voor Geleen. De Maurits, de staatsmeden, leverden toen de grootste productie, ook de kooksfabriek, de SWB, wat voortgegroeid is uit de kolenwinning, ja, kwam echt tot bloei. Ook in het sportief gebied bloeide Geleen op. Het is een hele lijn die sportvereniging Maurits, maar denk ook eens aan Jan Nolte. Toen had hij nog niet zo'n grote overwinningen gevierd, maar sting er vlak voor en dat deed wel een grote rondes mee. Denk aan Huub Vinke, die vlakbij heeft gewoon heel veel overwinningen gehaald. Ik heb een oude Mazen Geleenbode, daar heb ik eens even erop nageplozen. Het Speedway team Limburgia, dat wonen hier alle wedstrijden van de Limburgia Boys, van de Feyenoord Boys, die komen uit Rotterdam, enfin, allerlei andere plaatsen in het land. En als ze dan worden gevraagd in het buitenland, Duitsland, ja, dan race alles aan Vlaanderen, want die Pruisen die kosten niet winnen van het bekende team Limburgia. Toch mis ik nog een paar dingen hier. Als we nu voor het jaar 1950 hebben. Ja, en dan wil ik dit toch wat van aanbieden. Ja. Alle mijnwerkers die kregen een blad, dat heet de Steenkool. En de echt fanatieke lui die verzamelden dat, die kregen een verzamelband. En vanaf 1946 tot 1955 zijn al die bladen uitgekomen. Die hebben ze van 1950 verzamelde band, waar alle gegevens in staan van dat jaar van de koe. Ja, maar wat ik eigenlijk ook mis, de plaat heet Steenkool. Ja. Ik heb hier geen steenkool gezien nog. Nee. Nou, ik heb zo'n buisje. Staatsmijn magere kool, noten 3. Dat nemen zij, weet wat het is, maar er zijn tientallen van die dingen. Met eierkolen, neutjes 4, neutjes 5, al dat soort zaken, kooks. Enfin, dat is ook voor de collectie. Ik moet wel even op die steenkool, daar kom ik even terug. Ja. Dat was iets mee, ik moet dan wel al iets mee zeggen. Dus Harry zei, ik vind het wel zo om die planten te zetten. Trouwens, ze maakt het reclame, dat is aangekleed door Lemmers, het merk zo net. Ja. Harry zei, ik vind die planten zo schoon. Je kunt ze beter hebben dan die steenkolen zetten. Die kolen, daar heb ik niks mee te zetten. Planten zijn veel schoner. En dan heb ik eigenlijk gedacht, net had je misschien, Kolen zitten eigenlijk op planten. Ja, dat klopt. Ja, dat klopt. Dat is standaard. Ja. Fossiele brandstof. Dat is gevoed wel. Ik heb ook dit met allerlei verschillende soorten kolen. De dikke eierkolen die je nog wel kent. De kleinere eierkolen. De antraciet die gestoken wordt.
Ik heb geen net deusje, maar ik heb wel een paar soorten vul ik bijeen in dit deusje gedaan van de Chinees. Wat dat ook van is. Goed. Nou, dan rijd ik dan ook hier erop. Met een beetje zwart eind. En het laatste. Ik heb nog een, ja, 1950 hebben we het al even gehad. De Maas en Geleenbode. Er staat hier op de 25e jaargang al. En dat is de Maas en Geleenbode van 1950. Dat wil dus zeggen dat al in 1924 een Maas en Geleenbode waren. Dan moet ik er precies bij zeggen, het heet daarvoor Limburg vooruit. Een geweldig advertentieblaadje van Geleen. We hebben bij de Heemkundevereniging onlangs het remork opruiming gehouden en de loods worden gezet in de Astorstraat. We hebben de jaargangen van Limburg vooruit van 1934 tot 1941 gekregen. Die gaan we digitaliseren en dat staat vol met heel aardige wetenswaardigheden. En als we over de Maurits, dat eerste dat gaat dan over wat er in de wereld gebeurde. Nou, zo'n blad openslees. Hier gauw doorheen, probeer te gaan. Sportnieuws. Maurits moet hele buit in Maastricht laten. Dus het broersummer met alle wedstrijdverslagen van de Maurits. Kwiks, eerste winstpunt, is binnen. En spanning rond start de Wilskracht. De Wilskracht wordt ook van Geleide voetbalclub. Enfin, allerlei hier ook de Spier 2, Limburg het team te vergeefs naar Rijswijk, want de regende te helpen. Een ganse pagina, of meer dan een pagina vol met kerknieuws. Dat wil zeggen, dat kost precies zien wanneer de alle messen waren. Marcelinus en Petrus, nou dat had een bijna een halve pagina met alle messen en de intenties te vuren. Ook prachtige advertenties die Kuster, Regiassen. Gaat in het dialect, al van alles gaat over Schenk en bed. Met heemkundige zaken, snel kiest van Geleen. Nou, dat varieert van een aanrijding op de Annastraat, fancy fair op de Lijntjeheuvel. De stationschef, meneer Simons, dat neemt afscheid in dat jaar. Weerschutterij Petrus en Marcelinus. Later Marcelinus en Petrus is gewoon een feit. Het zit vol met nieuws over, nieuwtjes over Geleen. Voor de heemkundig geïnteresseerden is dat natuurlijk fantastisch interessant. Advertenties overal waar bal. Bij Wild Telen tegenover de Paterskerk, de orkest Beer van der Linden, Zaal Bos en de burgemeester Lemmenstraat. Met orkest, het welbekende orkest IMESCO, ik weet het niet, van ze gehoord eerder. Er staat van alles in en je kent dat dadelijk dus even in de kerk Brummelen toevallig dubbel erbij. En last but not least een advertentie van de wedstrijd aanstaande zondag Maurits 1 tegen Sportclub Emma 1. En al die dingen al die blaadjes zitten vol met fantastische gegevens en fantastische advertenties. Gelijk daar ten eerder kent gerust eens op het gemaakt. En ik geloof dat ook hier, dat kent ze later, bij de jaren 50 bewaren. Goed, dat waren mijn inbreng, zo weet. Dank je wel voor de aandacht en wens je toch in ieder geval een prettige middag. Ze horen hetzelfde, een koortje wat te moel. Maar verschil dat moet zijn, zelfs even gevoel. Ze spelen tezamen dezelfde zweet, maar toch wordt dat hoogste een groot onderscheid. De werkman de Zwedde zijn simpele vocht, de vaarstiger hou al een betere loog. Maar de proefingenieur, de wel edel geleerde, de kros gaat eens weten, want de heer transpireert. Het kent graag hoor, zo gaan wensen actie in het Westlokaal zongen. Pokkelmiddag van bovenbuisten lichtig van ongen. Dan een ouder beambte, en dat zoogste God, maar het grootste ei in zijn vod. Programmamaker is er op gaan kijken, dus ik neem aan dat ik ver verwacht heb te vertellen.
heren en dames, allemaal mensen weer verder hier. Ik was laatst blij verrast dat ik een telefoontje kreeg van Harry Smeets en van onze grote Ger. Met de mededeling we gaan doen aan Maurits, de voetbalclub. Ik zeg, Maurits, de voetbalclub, dat vind ik fantastisch. Wat wil je gaan doen? Nou, ze hebben een of andere oude foto gevonden van 1950 en daar gaan we opkalefateren, een extra kleurtje bijgeven en daar hebben we een tekst benodigd. Kent u dat tekst maken? Ik zeg, nou dat doe ik her. Dat hebben we zo gedaan. Nou, dat is ook zo, ik heb wel zoveel over Maurits geschreven. En waarom Maurits? Waarom vind je het ook zo fijn dat dit gaat gebeuren vandaag, de voetbalclub Maurits? Omdat ik geboren ben in 1950, ja, 1950 weer. In het clublokaal van Maurits, de voetbalclub. Hotel Neerlandia op de markt. Je weet hoe dat is, Neerlandia op de markt en de andere straat daar ook. En nu een andere naam. Maar daar ben ik geboren. Dus er is eigenlijk altijd wel een band geweest tussen mij en de voetbalclub Maurits. En even later, wie Fortuna 54 wordt opgericht, toen komt het bestuur van Fortuna 54 ook heel veel in Neerlandia. Dus er is altijd wel een band geweest. Maar het gaat om niet om mij. Het gaat om dit prachtige initiatief van Harry en van Ger. Want dat hebben ze op een idee gebracht. We hebben gemaakt het leuks wat weersbestendig is. Dat tegen de regen kan en tegen de windje. Dat heeft ze me goed gelachen. Ja, ja zeker, zo is het waar. En wij weten gewoon voor dadelijk in het Geleen nog wel veel meer van dit soort dingen doen. Ophangen overal. Want het zijn allemaal kleine stukjes historie van Geleen. En Geleen heeft een prachtige historie. Toen net ben alweer aan het zingen over de Maurits, maar ben het zoveel prachtige liedjes gemaakt over Geleen. Over de geschiedenis. Dus wij weten, heren, de voetbalclub Maurits. En mevrouw ook natuurlijk. Hè. De voetbalclub Maurits, dan moet je even volg denken. Het betaald voetbal is in 1954 gestart. Maar daarvoor was alles amateur. Want daar is ook topclubs. En Maurits was een topclub in ons land. In 1950 heeft Maurits van Ajax gewonnen. In het Olympisch Stadion. Waar 50.000 man zaten. Dat ging op het landskampioenschap van Nederland. En Maurits won in Amsterdam in het Olympisch Stadion. Ja, dat had ze niet voor mogelijk doen. Maar dat is toch de realiteit. We zijn toen geen landskampioen geworden, maar toch een eervolle derde plaats. Jongens, Harry en Ger, compliment dat je dit initiatief hebt genomen. Niet alleen natuurlijk de kerken, kind van de Koele Geleen, maar nee, was zeker met dit gebeuren niet. Fantastisch. Dames en heren, geef ze een applaus. Wat zal ik nog meer vertellen of zei ze koers goed geweest? Kijk eens aan. De 54? Koers, we kennen nog even toch nog samen heel aan- even kort het einde. Ja, het blijft natuurlijk toch zo. Ja. Het is bekend bij u dat ik een enorme liefhebber ben van Fortuna 54. Net als mijn vriend Hans Donners. Ik heb altijd toch kritiek gehad op het feit dat Maurits is opgeslokt door Fortuna 54. Fortuna 54 met Joost de Adriaans hebben zoveel goede dingen gedaan dat ze gefuseerd zijn met Maurits. En Maurits geen kans meer gaven om naar Gwier te gaan. Dat is zo zin geweest. Want Maurits was een club met god weet hoeveel jeugdelftallen, senior elftallen. Het was zo'n gezonde club. En van vandaag op morgen in 1 jaar tijd wordt afgelopen. In 1957, 58, nadat ze nog eens landskampioen waren geworden bij de amateurs, wordt voorbij. En dat hebben we toch wel verdrietig gevonden. En dat kun je ook nog even terug in de tekst op dit bordje dadelijk. Zult gezien dadelijk dat ja, niet alleen maar roze geur en maneschijn is geweest wat Fortuna heeft uitgehaald. Maar ze hebben ook Maurits naar de eeuwige jachtvelden gestuurd. D'accord? Nog een zoekhaar was 6 koers. We gaan samen zingen wat we Ja, toen dankjewel. opgezongen- Wat bleef? We hebben het toen opgezongen samen. Dat kan Alleen Fortuna, de jongens van Groen-Wit. Voor ons hier in het zuiden, de club waar Piet in zit. Keurig neer. Dat kan alleen Fortuna, zo'n club is er maar één. Dat zijn de stoere knapen van de wereldstad Geleen. Nog een keer. Dat kan de
stoere knapen van de wereldstad Geleen. Dankjewel. Ja, dank je wel. Maar ik hoor even aan mijn Koos, hè. Jaar 1950 is Koos geboren. Maar Koos werd ook bij 1950 landskampioen geworden. Vertel Koos. Limburgia. Limburgia. Dus voor 1950, hoe speelde Limburgia de allerlaatste wedstrijd tegen? En daarmee wordt ze landskampioen. Ajax. In het Olympisch Stadion. De uitslag, werd immers uitslag. 6-0. Voor Limburgia. 55.000 toeschouwers. Hoop zij met de KVB, dus hebben we hier gewend daar. Hoop zij met de KVB te hebben. Wat wordt er aan de hand? Blauw-wit. Moest een dag later spelen. Maar had 1 punt achterstand. Blauw-wit moest tegen Heerenveen spelen. Heel Amsterdam, heel KVB wist, die gaan winnen van Heerenveen. Hebben ook gewonnen, de dag later met 6-2. Limburgia vond je niet eerlijk, zei de KVB. Kennen we die twee wedstrijden die op dezelfde dag spelen? No way. Dus Limburgia heeft de wedstrijd de dag tevoren gespeeld. En wint met 6-0. Wijstijd bij Ajax in het veld. 2 zeer bekende Ajaxiden. Wereldwijd bekend. Dat is geen flauwekul. Cor en Rinus. Rinus Michels en Cor van Aert. Rinus Michels wordt achteraf gezegd wel geen begaafde spits, maar goed, de jongen zei het toch, maar gewoon te voetballen. Trainerscarrière kennen we. En Cor van Aert, een heel iel smaal jongske, net de Cor der vrienden Glen hebben gezeten. En ze hebben een robuuste verdediger. Er is vervolgens, voordat ze in de laatste wedstrijd daar speelde, toen is er nog Lille vertrokken. Lille, ik weet niet of ik wel eens een keer in Frankrijk geweest in Parijs. Maar als ze in Parijs is Lille, dan zeggen ze achterlijk gebied. Dat is het noorden, dat kent Scandinavië wel zijn. Dus het mistig, dus het koud, de wijd, het moest er niet zijn. Lille wordt in die 4 jaar dat Cor van der Hart speelt, wordt en Frans bekerkampioen en landskampioen. En dan volgens zet er in 1954, nu ga ik bij een club voetballen die niet besteedt. In een competitie die niet besteedt. En het is nog lang gekomen naar Fortuna 54. Dus er is toch een hele grote meneer geworden. We hebben even nog goed leggen dat aanstaande zondag om 8 uur s'avonds op Fox Sport kunt een documentaire over Cor van der Hart. Daar heb ik geprobeerd een handje mee te helpen. Ik ben ook 3 dagen in Lille geweest. En in Lille wordt nog altijd gezegd, Cor van der Hart behoorde tot de 3 beste Europese verdedigers in die tijd. Dat was Billy Wright, kapitein van het Engelse voetbalelftal. En John Kett van Stade Reims. Stade Reims wordt toen een beetje de grootsheid van de Real Madrid. Ja. En onze vriend in Lille, Cor van der Hart. Ja, dus ik kijk allemaal naar de documentaire. Het is weer een hele leuke documentaire geworden. Dan even terug naar Limburgia. Vandaag is het 24 juni. Klopt dat? Vandaag is het 24 juni, klopt dat? Ja. Ja? Op 24 juni 1950 is Limburgia landskampioen geworden. Maak even afstand. Pak even afstand, jongen. Afstand. Heren, Doe hem even afstand. dames. 24 juni. Dus het is nu precies 70 jaar geleden, op dezelfde dag, dat in het Olympisch Stadion Limburgia landskampioen is geworden. Dus dat zo gaat, dan zie je die kerk, want wat deed een kerk, hè? Als ze de wedstrijd wint, wat betekent dat? Maar voor de beide mijnstreken, hier is de westelijke mijnstreek, Limburgia, Brunsum komt uit de oostelijke mijnstreek, wordt het eigenlijk de aftrap figuurlijk voor 10 jaar topvoetbal. Ja, dus want even later, gewoon zijn oprichting in 54, Fortuna 54, de eerste betaald voetbalcompetitie. In 57, 58 wordt Maurits landskampioen bij de zondagamateurs. Rapid JC is de eerste Limburgse kampioen van de Eredivisie geworden. Met onder andere Wiel Curver erin, maar ook Piet Strolenberg, Huub Bisschops. En vervolgens hebben ze nog een aantal jaren daarna in Fortuna 54 de grote wedstrijden speelden tegen al die bekende teams. Maar dus Maurits, Limburgia, Cor van der Hart, dat is eigenlijk de wereld hoe we ons hier begeven. Zeg maar dadelijk die, zeg maar het vertonen van het monument.
Gem mij houden een hammer en een piel. En ik hou de meter Neustiel, geen berg, geen stoes, geen pankrit niet klein. Ik hoef dich alle kool en ik brek dich alle steen. Allemaal, gem ik houden een hammer en een biel. En ik hou dich meter Neustiel, geen berg, geen stoes, geen pankrit niet klein. Ik hoef dich alle kool en ik brek dich alle steen. Dankjewel. Ik heb natuurlijk niet bij een club in Geleen gespeeld. Ik heb toevallig bij de club gespeeld. De nek had omgedraaid van Maurissen. Zo moesten we maar beginnen. Ja, ik luister gerne naar de wedstrijd. Daar heb ik natuurlijk mogen vertoeven. Er zijn nog immer wel verbindingen met Geleen. Maar ik weet dat dat een beetje een strijd is. Maar ik kom van een andere streek. Daar zijn ook mijnen, daar stinkt de staatsmijn Emma. Dus ja, ik heb dat gevoel niet, maar ik ben in ieder geval heel trots dat ik bij een nazaat, zeg maar dan, van Maurits heb kunnen spelen, Fortuna Sittard. Daar heb ik altijd met liefde en eer gespeeld. Daar heb ik ook de titel Mr. Fortuna gekregen, omdat ik daar de meeste wedstrijden heb gespeeld. Dus gewoon geluk hebben. Ik word liever, misschien gaat populairder geworden in andere windstreken. Maar van de andere kant, het deed me heel goed en ik vind het ook heel plezierig om hier te mogen aanwezig zijn, om het verhaal een beetje te horen wat hier allemaal is gebeurd. Zeker op deze traditionele en mooie plek. Dat is voor mij nu, maar het is nooit te oud om te leren. En ja, ik heb weer wat geleerd. En ja, eigenlijk heb ik niet meer te vertellen, want ik heb me niet voorbereid. Ik wil dadelijk wel even het glas heffen met u op hetgeen wat is geïnitieerd door vooral Ger en andere mensen die ik amper ken. Dus ja, dat is een beetje mijn bijdrage. Zullen we maar een liedje gaan zingen dan? Is er een liedje zingen? Ja, zwijg met de gitaar. Dat moet ze zelf zijn. Maar je mag ook vragen stellen. Ik wil ook wel antwoorden. Ik ken ook geen ander zo, dat ik vragen ga beantwoorden. Wie verdient uitzitten nu? Ik heb de hele dag vrij gepakt. Ja, ze pak vrij betaal ik wel. Trouwens, ik werk gewoon. Hè. Ik heb niet financieel onafhankelijk gespeeld met voetballen. Dat is pas gebeurd nadat ik stopte, toen is het Bosman-arrest geweest. Ja. En ik heb collega's die van jongs af aan kost, die hebben inderdaad heel veel geld verdiend. Maar ja, die hebben er ook heel veel voor moeten doen. Dus, hebben ze niks over gemaakt? Nog niet. Ze hebben wel heel veel geld overgemaakt naar meneer Bosman, die het arrest is aangegaan. Nee, maar het is wel altijd toch verbonden gebleven met Fortuna, hè? Ik heb nog altijd een verbinding met Fortuna. Dat is natuurlijk op dit moment gaat minder, omdat ik geen werk meer heb binnen Fortuna Sittard. En ik ben daar toch op een minder leuke manier weggegangen, maar dat maakt niet zo goed, want ik weet ook dat Jeker en vervangbaar is en nemen ze onmisbaar. Maar soms gaat het de manier waarop het verhaal wie het verteld wordt, zoals er net mooie verhalen zijn verteld worden. Maar het zal immer mijn club blijven. Ik kijk immer in de gezet, ik luister immer radio, ik kom ook af en toe bij wedstrijden. En ik ken natuurlijk heel veel mensen door, omdat ik door een tijd heb gewerkt en een tijd heb gevoetbald. Ongeveer toch een 25 jaar van mijn leven. En ik ben nog redelijk jong, dus dat is binnen de helft van mijn leven. Dat is ik zelf niet. Ja, ik denk dat ik redelijk jong ben. Ja, leuk. Dus. Ik dacht dat ze nog het vrijwilligers toch bij Fortuna. Nou nee, ik ken het mensen, ook bij het Fortuna Museum, die heb ik geholpen met gaat. Ja, ik ken heel veel mensen, ja, die hier ken ik zeker de helft van. Ik heb nog onder Wil gewerkt, commerciële afdeling gedaan. Toen was Wil nog een bestuurslid. Ik heb met Wil Power gedaan. Ik heb daar een bestaan, dat is grote sponsor bij Fortuna. Dan zit ik nog in een netwerkclubje. Dat besteedt het uit sponsoren en wat mensen die actief zijn in de bedrijfswereld. Dus dat doe ik wel. En ik kom regelmatig bij de wedstrijden. Regelmatig, is het minder. Ja, Hans ken ik natuurlijk, Dick ken ik. Die heb vroeger nog zelfs over mij geschreven, mooie verhalen. Daar heb ik heel veel dates aan overgehouden. En ook ziektes. Ook ziektes. Ja, wacht even, hartpijn, hè. Ik heb nooit overdreven op die verhalen van Dick. Die waren echt, dat was top. Nee, maar bijvoorbeeld een Theo Vaassen, dat komt ook goed geleid, dat schreef ook heel veel. Waar volgens mij constant met Fortuna bezig als journalist. Dus ja, ik heb wel wat lijntjes naar Geleen lopen. Vroeger ging we ook dikker op stap met het elftal als we gewonnen houden. In Geleen, Biezen Biehuizen.
En nou zie je dat café achter, ik weet niet meer wie dat is. Jo Zomers. Jo Zomers. Nou, daar is het een beetje verplaatst als Sittard. Dat wordt toen Stadsittard en zo. Dus ja, ik heb al gehad met de Gelijn. En ja, Gelijn had natuurlijk ook gehad met Fortuna. Maar vooral met Maurits. Goed. Dat wordt het. Ik heb eigenlijk misschien een naam terugvinden die wat je misschien zelf nog kent. Er zit ook meneer Powerby. En dan kent je besluiten wat erop staat. De bedoeling is dat die plaat nog blijven hangen als er vergunningen rond zouden kunnen komen. Dat hoop ik dan ook heel graag. Dames. Ja? Ik heb wel naast dit, ja. En als we dan mooi hier staan. Nog wat even een beetje een kleine vierstand. Ja, ik hoop zo. Klein beetje. Twee. Ja, dan eindig bij deze ook het onderhoud, het verhaal wat we een beetje verteld hebben. Volgende krachtig. En als je in de buurt zit en gelopen hier een keer, kijk eens even naar het bord. Of zeg je tegen de mensen dat het een leuk stukje werk is. En je mag ook dadelijk allemaal even lezen. Ik heb daar nog voor de mensen wat ik heb metgeholpen, heb ik nog gehad. Dank voor het komen. En leuk gedaan allemaal. En dank het Griewaard en het geweer waren er wel goed. Bij het Petske Gelijn, als de destijds de Maurits, de prins van de koele, zijn schoenen wet. Het Petske dat gong, wie een wereldstad groeien, en de koel die verdween in de oerwoud.